De wan beginnen maas betiert al met kraaien. En het skelle loert rikt vier en gaat toch alle morgen hinnen. Buurtbewoner Ali Terpstra is er ze staren gewoon heel klaar mee. Het begon om 4 uur maas, daarna om 5 uur maas en nu is het dus elke morgen om 6 uur maas. Enorm loed. De buurvrouw die zei dat het een van de loedste haansoorten ben die te ben. En het galmt hier ook, omdat je gebouwen hast de morgen staan alle richting elkaar. Dus het geluid kan eigenlijk in kant op. Dus het weerkaatst ook nog enorm, ook over het wetter. Uitsliepen is er net meer bij. Middagdutjes ben er net meer bij. Dus wij zijn op. We zijn op van sliepeloosheid. Vrouw Terpstra beziekert nachts van alles om in slaap te komen. Maar het slag het net. Ik heb nou de rond 2 dagen mezelf rond 6 uur jongens in slaap gebracht, chemisch. Om wat slaap te krijgen weer. Want anders lukt ik het helemaal niet meer. Nee. Ali Terpstra wie dat gewoon oudere mensen bij Haasmehiem hetzelfde probleem ervaren. Ik plaatselijk belang weet ervan en speel het er terug onder de stichting die verantwoordelijk is voor de dierenweide. Ik begrijp dat er al contact is geweest. Ik begrijp ook dat er een hok geplaatst is waar de beesten 's avonds ingaan. Maar dat heeft onvoldoende geleid tot blijkbaar tot minder frustratie bij de mevrouw die de klachten ingediend heeft. Nou, ik denk altijd dat het een goed idee is om met elkaar in gesprek te gaan. Maar ik heb geen zicht op de mogelijkheden die er zijn om dit probleem op te lossen. Uit haar zelf zullen de wan waarschijnlijk net ophouden. Vraag is dus wat voor oplossing er komen moet. Ja, vind ik een moeilijke vraag, want ik wil graag het beste voor de beestjes. Maar ook voor alle omwonenden. Ik denk dat het beste is dat de wan een beter plakje krijgen. Want of dat, ja, ik denk net dat ik een zachte haan, dat hier... ja, ik maak al de grap of je moet een gehandicapte haan, een koonsjan, die het net goed kraaien kan. Dat we er dan geen les van hebben. Maar ik weet het net. Daarom vreeg ik hulp.